welcome. This is the energy vibration Lezing for the sun, moon and rising Stenbock mensen. No, sorry. It's for the obsolete. I'm sorry. Anyway, now. Het is the month of Vu. Positive energy, raad from fortune. The zodiac energies is lucht and water. Okay. Hier staat 4 weken in de maand. En niet vergeten om te luisteren naar de algemeen lezen. En die boodschappen mensen lezen ook. Omdat je transformeert van de boodschappen naar de obsolete. En niet vergeten dat deze lezing is voor de mensen die is geboren 29 november tot en met 17 december. Oké, dit is zeer goed. Dit is zeer positief. Oké. Voor jullie, omdat de maand is de raad van fortune en die energie, de steun in energie van de sekwaken. Jullie hebben de energie van de keizerin. En de keizerin energie is een energie van, als je wil niet fertility, als je wil niet kan zwanger raken, wees voorzichtig in de maand of februari. Wees voorzichtig. Februari brengt heel veel support, geluk, geld. Maar in februari, je komt achter een diefstal op de laatste week in de maand. De eerste week is dat je staat op voor jezelf. Tweede week geld komt naar je toe. Derde week krijg je de 4 van zware. Dat soort of energy. Dus dit is zeer goed en zeer positief. Die energie van geld is, het is een tijd waar luister naar je feminine kant, omdat dat nurturing kant ga je echt helpen door deze maand. De eerste week, de algemene energie, is die energie van de toren, vuur-energie. En jullie krijgen die energie van de 7 van staven. 7 van staven is u sta op voor jezelf. En je staat teken mensen en je laat mensen weten tot hier en niet verder. En dit is best wel goed. This is a positive energy. Vanwege dat je laat niemand meer over jou lopen. En je zei echt in een positieve manier tot hier en niet verder. Oké? Dit is zeer positief vanwege dat je voor jezelf, je verandert een aspect van jezelf. Want je laat niet dat mensen jou kunnen sturen in wat voor manier en gebruiken in wat voor manier. Je zegt no tot hier en niet verder. Oké? Als we kijken even verder, hebben wij in de tweede week de energie van de ster. En de energie van de ster in de tweede week krijg je de energie van de 10 van Pentacles. Oké? Dit is zeer positief. Ik kan koop de lottery in de tweede week, omdat het is een gelukkige week voor jullie. De energie van de ster met de 10 van Pentacles. Voor sommige mensen het is erfenis. Voor sommige mensen het is onverwacht geld binnenkomen. En dit is goed voor sommige mensen. Het is de steun van familieleider. Oké? Dus de tweede maand is een zeer echt een positieve maand waar positieve dingen komt binnen. Als we kijken de derde week in de algemene energies, het is de week van de moon. Het is een zeer intuïtieve week en je krijgt de energie van de 4 van zware. Neem innerlijke rust. Neem innerlijke rust. Neem tijd en neem innerlijke rust in de derde week. Vierde week is die energie van de zon. En de energie van de zon bracht licht aan een diefstal. Bracht licht aan een diefstal. En
de diefstal groot licht is gebracht aan deze diefstal, omdat nou mensen weten precies wat is gebeurd. Nu komt de waarheid uit. Dus in de 4e week van februari komt heel veel informatie uit wat jullie waren niet van overweten. En veel mensen gaan realiseren dat een diefstal is gepleegd en het was onder de tapijt geveegd en nu komt het uit. Oké? In de eerste week, connecten met de tweede week, heb je mee te maken met iemand die is boven de leeftijd van 40 en is een man of een vrouw. En het kan een vis, een kreef of een schorpionetje. Dus een man of een vrouw. En het kan een vis, een kreef of een schorpionetje. Nou, wat gebeurt hier is dat de situatie dat is plaats hier is genomen. Is dat je staat op tegen deze persoon. Je staat op tegen deze persoon omdat deze persoon of iets tegen u gedaan. Deze persoon moet best wel geld gaan uitbetalen aan jou. Oké? Deze persoon moet best wel geld gaan uitbetalen aan jou. En het kan in verschillende manieren, omdat deze persoon best iets tegen u gedaan. In de tweede week, connecting to de derde week, heb je een situatie met een organisatie. Oké? En het heeft mee te maken met geld en het heeft mee te maken met je moet rust nemen, maar het heeft mee te maken met geld. Oké? De situatie dat is plaatsgenomen, dat soort van situatie en dat soort van ding. Je gaat even zien hier een verandering in bepaalde aspecten, een bepaalde situatie. Oké? Dus hier komt licht op een situatie dat is gebeurd. En een organisatie begint om te kijken aan die vrouw. En dat is zoiets als die organisatie begint om te kijken wat de vrouw, heeft ze dit eerder gedaan en met wie. En hier zie je dat deze institutie, organisatie of zo, zit echt die vrouw te bekijken. En hier komt best wel wat uit. Omdat het zoiets is die denkt, deze vrouw heeft het eerder gedaan. Oké? Met de connectie tussen de derde week en de vierde week heb je de energie van de hermit. De hermit komt niet voor jou om jezelf te bekijken, maar het komt om licht aan een situatie om jou laten te zien. Het komt met licht aan een situatie aan jou te laten zien. Het is zoiets als, daar is een situatie, daar is iets dat is gebeurd. En de hermit brengt licht aan de situatie. Omdat de vierde week is die energie de energie van de zon. En de zon bracht een geheim uit en iets uit. En hier, op deze situatie, de zon brengt licht. En de hermit brengt licht to een situatie. En laat je even zien iets over wat is plaats, wat is gebeurd. Dus het is de laatste week, omdat de derde week heb je zoiets als innerlijke rust. En de laatste week ga je even zien iets van een diefstal dat is gepleegd. Omdat alle leugens en wat was gewoon weggestuurd onder de tapijt komt nou uit. Je krijgt de energie van de 4 van Pentacles en voor heel veel van jullie in de tweede week. Je krijgt extra geld, uitbetaling, family help je, erfenis en dat soort dingen. Spaar je geld. De geld dat je gaat zo krijgen, spaar je geld, geef je family niks. Oké? Hou je geld voor jezelf en je kinderen. Echt serieus. Geef je family niks, hou je geld voor jezelf en de kinderen. Oké? Probeer om de loterij om te kopen. Voor sommigen van jullie
De Vier van Pentacles komt op met die energie van deze persoon. En deze persoon is tussen de leeftijd van 18 en 40. En het is een stier, maag of een steenbok. Dit kan je kind zijn. Dit kan een familieleider zijn. En voor sommige mensen komt deze persoon naar jou naartoe om even geld om te lenen en dat soort van dingen. Wees voorzichtig wat je doet. Wees voorzichtig wat je doet. Oké? Ga even luisteren naar de boodschappenlezing van wekens dat deze informatie, deze persoon komt ook in de boodschappenlezing ook. Wees voorzichtig wat je doet als deze persoon wil dat jij iets voor zich gaat doen, omdat deze persoon doe het niet. Doe het niet, oké? Soms moet je mensen helpen, maar deze persoon niet doen. Niet doen. Je gaat even zien waarom. Oké? Het is zoiets als deze persoon is van uit of een organisatie. Deze persoon heeft geld. Hij heeft de geld niet nodig. Hij wil gewoon aan jou even testen of zo. It's as if hij zoekt, hij wil iets weten. Oké, er is een geheim en hij wil iets weten en hij wil geld van jou lenen. Doe maar niet. Oké. Kom jezelf op. Zie de dingen, zie wat mensen, zie de spelletje dat mensen zitten te doen. Oké, want deze persoon, de stier, maag of steenbok persoon, heeft zijn eigen zaken. En het is zoiets als, hij wil aan jou even vragen om iets, maar hij heeft het niet nodig, maar hij wil gewoon, het is zoiets als, hij speelt iets. Hij doet even wat. Maar sta hierboven. Sta hierboven. Sta hierboven, dames en heren. Sta hierboven. Omdat daar is een situatie. En wat is precies? Wat precies? Is een organisatie waar deze persoon... Er is zoiets als deze persoon is connected to dat organisatie. Of ze weet iemand in dat organisatie. En de persoon weet dat je gaat even wat extra geld krijgen. En de persoon komt naar jou naartoe om te zien. Hey, kan je even dit voor mij betalen? Of kan je dit aan mij sturen? Of dat soort van dingen. Doe het niet. Doe het niet. Ook als je het hebt, doe het niet. Hou alles wat je hebt vast. Niet doen. Je begint dadelijk een situatie om te zien. En je begint dadelijk om te realiseren dat deze persoon, dat is de persoon dat is 18. Tussen 18 en 40, dus vanaf 18 tot en met 40. Het is een algemeen lezing. Maar wat is zeer belangrijk is dat deze persoon is een stier, maag of steenbok persoon. Somehow deze persoon is connected with de organisatie met geld. Oké? En je begint, hou vast aan wat je heeft. Ja, hou heel vast aan wat geld dat je heeft. Heel veel dingen spelen hier, dames en heren. Heel veel dadelijkheid, heel veel informatie komt boven water. Heel veel informatie komt boven water in deze maand van februari. En de laatste week in februari komt heel veel dingen dat was onder de tapijt gelegen. Van wekens doordat je staat rechtop tegen iemand die over de leeftijd van 40, een vrouw of een man, een vis, een kreeft of een schorpionetje. En je houdt vast aan je geld. Je begint om te zien
is alsof je of altijd je geld uitgegeven en geleend en iedereen om zit te helpen en dat soort van ding. En ze gebruiken je gewoon. En nou begint je om te zien. En kijk, de laatste week, heel veel geheim komt van onder de tapijt. En het is een jaar, 2008 is een jaar dat heel veel mensen skeleton in de closet, als we zeggen in Engels. Maar alles wat ligt onder de tapijt komt uit. Alles dat was gefaked onder de tapijt komt uit in de laatste week. Dames en heren, maak je bos not hiervoor van wetenschap. Ja, je kan het niet tegenhouden. Tijd dat alles boven water komt. Het is wel wat, hè? Wel wat. Maar hou vast aan je geld. En weet je, deze persoon, als iemand zegt, hey, kan je even dit van mij kan kopen? Kan je even dit van mij? Nee, doe het niet. Ja, dan zeg ik, ja hoor, doe het niet, echt. Ja, sorry, ik weet het, maar diegene, dat is de aarde-element, dat jongen of meisje. En het is een jongen. Want een meisje is hier, dus het is die jongen. En een meisje hier zit hier. En een meisje, is zoiets als een meisje laat je clarity, duidelijkheid naar een situatie. Het is zoiets als, deze meisje is een meisje, of de moeder van, is de dochter van Pentacles. Het is alsof vanuit de geestelijke wereld, misschien sommige van jullie vrouw hebben een miskramp of dat soort van ding, of een abortie of een miskramp. Maar de geest zit je nog steeds om te helpen. En deze geest zit je te helpen om een situatie, een duidelijkheid van een situatie om te zien. Oké, want soms, en ik moet even dat aan jullie even gaan doen. En vertellen over hoe dat gaat. Maar laatste nou, dames en heren, niet doen. Niet doen. Duidelijkheid komt. Als dat was een situatie waar je kon niet goed zien, het komt best wel. In deze tijd, Archangel Michael, ga je echt beschermd. Archangel Michael ga je echt beschermd hier in deze situatie. En wat gaat hier gebeuren is dat je gaat even zien positive energy, positive situatie dat vooruitkomen, omdat Archangel Michael gaat je echt beschermd. Oké? Als we gaan even verder, je krijgt de energie van de Uma-prijs. En de energie van de Uma-prijs is dat als je hebt een winst, als je wil even de universe even voor wat vragen, je kan het even opschrijven, vraag de deities. En het komt alleen uit, it's positive voor iemand anders of voor jezelf. Oké? Dus wees voorzichtig wat je gaat even vragen. Oké? De tweede wat je krijgt is empowerment. En empowerment is dat je krijgt de alternative self van wie je bent. Omdat voor sommige mensen duidelijkheid, je ziet dingen niet duidelijk. En nou, uiteindelijk nou komt alle leugens, alles wat was fake onder de tapijt, alles komt nou uit. Dus je krijgt een empowerment van jezelf. Maar dit gaat onder mensen ook even helpen. Dus dit is zeer positief. Dames en heren, ik wil tegen jullie zeggen, deel deze video's. Like en share en deel. Luister naar je Sun, Moon, Rising, Sign en de algemeen lezen. Ik spreek jullie best wel volgende week.